Welkom in Makerpoint. Ik ben Marloes Nopper en we staan hier bij Makerpoint Arnhem. En in deze live video ga ik een beetje uitleggen wat het verschil is tussen drie veelgebruikte printtechnieken. FDM, ook wel FFF genoemd, SLA en SLS. Aan de hand van de printers en wat voorbeelden. Je kunt vragen stellen, wij beantwoorden ze graag. Dus laat maar weten. Allereerst is de techniek FDM, ook wel FFF genoemd, het meest bekend. Dit is een techniek die werkt met een extruder. Het is een kop die wordt verhit en die beweegt van A naar B. En wat daarin zit is een kunststof draad. En ik zal er even een voorbeeldje van laten zien. Dit is filament. Dit is een plastic draad. Die zit vaak aan de achterkant of de zijkant, of in dit geval de onderkant. Die wordt verhit. Het is een kunststof, dus het smelt, uitgesmeerd. En vervolgens wordt het weer afgekoeld en dan wordt het weer hard. En zo wordt het laagje voor laagje wordt het opgebouwd. Het voordeel van deze techniek is dat het een behoorlijk flexibele en goedkope techniek is. Flexibel, want wat je erin stopt, krijg je eruit. En dat betekent je hebt een hele reeks aan kunststoffen. Flexibele kunststoffen, hele harde, hele sterke kunststoffen. Van alles, maar je kunt ook heel veel kleuren kun je printen. Wat ook kan, niet met alle printers, maar wel met veel, is dat je met 2 kleuren print. Dat zie je bij bijvoorbeeld deze printer. Die heeft een dubbele kop, dus daar kunnen 2 verschillende filamenten per laag worden neergelegd. Meer dan dat gaat in dit geval niet, want ja, we kunnen er maar 2 doen. Het aantal materialen is heel divers en het hangt ook af van het type printer. Want FDM is een hele brede range. Je hebt hele goedkope printers die je zelf in elkaar kunt zetten. Wij leveren zelf vooral de professioneel inzetbare printers, zoals bijvoorbeeld de Ultimaker. Maar denk ook aan de Minifactor. Die is gemaakt voor het printen van ultrapolymeren. Dat zijn extreem sterke polymeren. Worden bijvoorbeeld in de medische industrie of in aerospace gebruikt. Nou, dat kan je niet zomaar even printen. Daar heb je een hele goede sterke printer voor nodig. Met heel veel controleerbare instellingen. Deze controleert de print ook tijdens het printen, waardoor je veel meer certificering mogelijkheden hebt. En daar kun je dit soort dingen mee printen. Er zijn ook wat nadelen aan FDM. En dat is over het algemeen, je hebt support nodig. Dat kun je hier en hier wel mooi zien. Je print natuurlijk met gesmolten materiaal. Dus dat kan niet zomaar in de lucht zweven. Dat moet ergens op steunen. Dus dit noemen we support. En hier is het support van hetzelfde materiaal gemaakt. En hier is het support van een ander materiaal gemaakt. Dit is wateroplosbaar. Dus als je dit heel lang in water legt en telkens wat weghaalt, dan hou je deze over. Voor de rest is het nadeel dat je hebt een metalen kop en dat is meteen de beperking van de detaillering. Want het is natuurlijk een kop die moet van heen A naar B bewegen. De opening van die kop, ja, dat is de beperkende factor. Je kunt niet kleiner of natuurlijke printen maken. Ook zie je vaak toch nog wel wat laagjes. Dan moet je heel ver inzoomen. Dit is een vrij fijne print. Maar zeker als je wat sneller wilt printen, met grotere laagdiktes, ja, dan ga je die laagjes wel een beetje zien. Daarnaast, het is trouwens wel een hele vrij goedkope, zoals ik al zei. Bijvoorbeeld zo'n spoel, dat kost een paar tientjes, afhankelijk van het materiaal. Dus je kunt behoorlijk makkelijk aan de slag. Je hebt weinig materiaalkosten. Over het algemeen wordt FDM gebruikt voor prototyping of voor tooling, dus voor hulpmiddelen in je productieproces. Maar het kan ook echt voor eindproducten gebruikt worden. En dan moet je vooral kijken naar de juiste combinatie van het juiste materiaal, wat aan de mechanische eisen voldoet. En de vormvrijheid die je ermee hebt. Een andere techniek is SLA. En daarvoor gaan we even naar de andere kant. Dat zijn deze printers. En zoals je ziet, deze printers die hebben een oranje kaf. En die hebben dat niet voor niets.
SLA werkt namelijk met een vloeistof. In die vloeistof is een fotopolymeer, oftewel een polymeer die reageert op licht. Dan gaat die hard verbinden, hard worden. Hoe deze techniek werkt, aan de onderkant zit een bad met die vloeistof. Het bouwplatform, wat bij FDM aan de onderkant zit, zit hier juist aan de bovenkant. En die gaat naar beneden. Dan wordt die van onderaf belicht. Hieronder zit een projector, een laser. En vervolgens hardt die één laagje uit. Die trekt hij los, er wordt weer een laag belicht. En zo bouwt hij ook laagje voor laagje op. Maar dan met behulp van een UV-laser. En het voordeel daarvan is dat je veel nauwkeuriger kunt werken. Want een laser, of licht, is veel preciezer dan een metalen koper. En dat zie je ook bijvoorbeeld op de oppervlakte. Deze. Hier. Dat zijn hele mooie strakke prints. Nou kun je met SLA met verschillende materialen printen. Het is wel altijd maar één materiaal per keer. Je kunt denken aan dit soort hele fijne prints die door juweliers worden gebruikt voor het maken van mallen. Je kunt denken aan flexibele materialen, zuigers bijvoorbeeld. Of andere mechanische onderdelen. SLA heeft met een heel brede inzetbaarheid. Het is wel iets duurder dan FDM, want het materiaal en de andere consumables, dus de dingen die je verbruikt, die zijn wel een stukje duurder. Rond een liter zo rond 180 à 250 euro, afhankelijk van het materiaal. Ook heb je hier, net zoals bij FDM, supports nodig, maar wel wat minder. Je ziet dat dit een stuk minder dichte structuur is namelijk. Dus je hebt ook minder materiaal ervoor nodig. Als je FDM en SLA met elkaar vergelijkt, dan is FDM iets wat je vaak van de bouwplaat afhaalt. Nou, eventueel kun je wat support weghalen en dan heb je je model. Bij SLA is het iets anders. SLA komt er namelijk, het model komt er een beetje nadruppelend uit. Dus die moet je eerst gaan schoonmaken met een oplosmiddel. Zodat al het niet uitgeharde materiaal wat er nog wel op zit, dat die wordt opgelost. Daarna heb je nog een volgende stap. En dat is het curen, noemen we dat. Dus het uitharden. En dan nog een extra UV-behandeling. En van de temperatuur ook nog. En hoge temperatuur wordt toegepast om het laatste stukje uitharden te garanderen. En daarna kun je eventueel nog de support verbruiken. Dus dit is iets meer werk en een iets grotere opstelling. Maar ook hier is het eigenlijk nog steeds behoorlijk snel werken. Dus ook hier kun je het gebruiken voor prototyping, voor hele mooie visuele modellen. Of voor modellen die heel erg accuraat moeten zijn. Maar ook voor tooling bijvoorbeeld in industrieomgevingen. En dan hebben we nog een derde technologie en die wordt ook veel gebruikt. Deze hebben wij nu net in huis. En hij staat nog op een tijdelijke plek. Dus we gaan even door de keuken heen. Meteen door naar ons magazijn. Dus zoals je hier zo ziet, dit is de Fuse. En dit is een SLS-machine. En SLS werkt met poeder. Poeder wordt in één laag neergelegd. Vervolgens wordt het met een laser aan elkaar gesmolten. Ook weer een laagje. Daar wordt een vervolglaag overheen gelegd. Dat wordt weer belicht, smelt aan elkaar. En zo wordt ook dit een laagje voor laagje opgebouwd. Maar er is een groot verschil met de andere technieken. Want hier eindig je met een grote bak helemaal vol met poeder. En door dat omringende poeder heb je geen support nodig. Namelijk, het poeder wat eronder zit, werkt als een soort support. Dus je kunt volledig die beeldje in kun je helemaal vol bouwen. Je hebt ook meer vormvrijheid, want je zult nooit support hoeven weghalen. Dus daar hoef je ook geen rekening mee te houden. Dus bijvoorbeeld, kijk naar dit soort printjes. Er zit nog wat poeder op, dus vandaar dat ik hem... dit is gewoon zo uit de printer gekomen. Ook deze, ik weet niet of die
zo is geprint of zo. Dat maakt eigenlijk niks uit. Deze is mooi. Dit is een nylon, dus die is ook goed flexibel. Je ziet hier dat als je van dichtbij kijkt. Het is een beetje een korrelig, wat ruwige structuur. Maar het wordt vaak ook nog gezandstraald, dus dan is het ook weer een stuk gladder. Zo'n techniek is ontzettend nuttig voor bijvoorbeeld de productie van kleine onderdelen of voor wat meer tooling ook. Ik zie dat er een vraag is. Hoe snel print deze printer in vergelijking met SLA en FDM en in hoeverre moeten de onderdelen uit elkaar staan? Dat is een hele goeie. Ik zal even eventjes de rest van de techniek vertellen, want als je dus die hele bak zo hebt, nou, dan ga je die eruit halen, dan ga je eigenlijk een beetje schudden en dan wordt het een soort van grabbelton. En vervolgens wordt in dit apparaat wordt dan overige poeder afgezogen. Het wordt ook weer gerecycled, kun je daarna voor je volgende print gebruiken. Maar inderdaad, je bent wel even bezig met alles losmaken en schoonmaken. Zo'n andere printer, die zet je aan. Dan kan je voor een kleine print aanzetten. Deze printer heeft een veel langere cyclus. Dus een FDM-print dat kan variëren van 5 minuten tot een paar dagen. SLA eigenlijk idem dito, alleen dan moet je iets meer post-processing doen. Hier gaat er wel echt een dag overheen minimaal, want die hele bak met poeder moet ook weer rustig afkoelen. Dat heeft ook weer invloed op het grondtrekken van het materiaal, dus het moet rustig aan gebeuren. En dan pas ga je hem helemaal verder verwerken. Dus dit is niet een printer die je even snel aanzet en vervolgens heb je een paar uur later een print. Dit is eigenlijk voor als je wat grotere hoeveelheden hebt, en dat kunnen nog steeds 15 verschillende onderdelen zijn, of 15 dezelfde, dat maakt niks uit. Maar deze gebruik je vooral voor batches, eigenlijk. Ja. En welk materiaal kun je gebruiken? Nou, in deze kun je op dit moment nylon gebruiken. Er zijn ook industriële machines die bijvoorbeeld Elimite of een aantal andere materialen hebben. Meestal is het meest gebruikte materiaal is nylon. Als er verder geen vragen zijn, je kunt deze altijd later nog in de comments zetten. Dus even samengevat, FDM, SLA, SLS, ze hebben allemaal hun eigen voor's en tegens en allemaal hun ideale toepassingen. Vaak zie je ook dat de technieken naast elkaar worden gebruikt binnen het bedrijf. Wij helpen je graag met uitzoeken wat bij jouw toepassing past, welke materialen bijvoorbeeld passen. Dus heb je een keer een vraag, wil je weten of 3D-printen voor jouw toepassing geschikt is? Neem eens contact op. Wij helpen graag, we denken graag mee. Een fijne dag.